Ik kan niet toch zomaar staan met een bord? Nee, alsjeblieft. Nee, hier. Geef hier. Alles goed? Dat weet ik niet. Wat doe je hier? Ik wilde met je praten, Leon. Volgens mij zijn ze boos op Leon. Ik zou niet graag in zijn schoenen staan. Hij ook niet in de onze. Als ik dit van tevoren had geweten... Daar komt hij aan. Wacht even. Leon, wat is er gebeurd? Wat zeiden ze? Ik ben gedisqualificeerd. Oh, wat vreselijk. Ik wilde je echt niet Maak in een probleem... Ik ben blij dat je oké bent. Waarom wilde je me nou zo nodig spreken? Leon, Rafa Palmer komt niet naar het feest van Umix en... Wij mogen optreden? Ja, ga je met ons mee? Ik heb geen zin in dat feest. Meisjes, wat zei ik? Mijn besluit staat vast. Mag ik even alleen met Leon praten, jongens? Ja. Het komt door mij, hè? Maar Andreas heeft toch gezegd dat ik niet kwam? Ja, dat klopt, maar ik dacht dat ik je misschien kon ompraten. Ik heb je gemist. Echt waar? Maar ik miste iedereen. Ik miste iedereen van de studio. Ja, en daarom vind ik dat we allemaal samen op het feest moeten zijn. Dat is belangrijk. Voor mij, voor jou, voor iedereen. Alsjeblieft, Leon. Leon! Kijk eens. Veel mooier vind je ze niet, hè? Fio! Hallo! Hallo! Toch jammer dat je haar kwijt bent. Hallo, Fran, waar ben je? Ik ben op zoek naar je. Goed, bedoel je dat je naar buiten bent gegaan? Ik kom eraan. Leuk, die krullen. Ik heb een nieuwe shampoo, die meisjes aantrekt. Oh. Nee, sorry. Nee, ik pak hem wel. Is die schoen van jou? Ik snap het. Jij bent assenpoester en dit is je muiltje, toch? Niet jaloers zijn. Het is je maat niet. Geef mij die schoen. Of moet ik je in een pompoen veranderen? Je hebt gelijk. Beter geen ruzie maken met de tovervee. Je hebt een heel bijzondere stijl, jij. Die pruik is echt super. Vind je dat grappig? Veel plezier met die clown dan. Leon, Leon! Vandaag ben ik naar een feest geweest. Het deed me veel om uit te kunnen gaan met mijn vrienden van de studio en Leon te zien. Ik begrijp niet waarom er altijd iets gebeurt dat alles voor me verpest. Vandaag verscheen er een jongen vreselijk. Nee, niet vervelend. Hij dook opeens op en door hem ben ik nu een schoen kwijt. En het ergste van alles is dat Leon nu boos op me is. Wat moet ik toch doen met Leon? Hij is zo leuk en lief. Wil je nog iets zeggen? Ik weet bij welke persoon ik graag wil zijn. En die staat nu tegenover mij. Ik weet nog maar sinds kort hoe het is om vrij te zijn. En ik ben al meteen twee jongens tegengekomen die liever zijn dan ik ooit had durven dromen. Maar waarom moet het zo definitief zijn? De dingen die voorbij gaan, gaan voorbij. Ik hou van jouw manier van piano spelen. Ik hou van jou. Ik hou van jouw teksten. Maar alleen als jij ze zingt, zijn ze perfect. Aan de slag allemaal! Ga je mee naar muziek lokaal? Ja, aan het werk. Ik weet het zeker. Thank you.
Mevrouw Leon, hoe gaat het? Goed. Ja, ik ben blij met de samenwerking tussen Umix en de studio. Het gaat een goed jaar worden. Ja, zeker. We hebben geluk, hè? Leon, ik wilde het niet hebben over de studio. Ik heb je niet gezien in een vakantie en gisteren... Ik wil het er niet over hebben. Maar ik moet echt met je praten. Gisteren liep alles verkeerd. Violetta, ik heb je toch niet om een uitleg gevraagd, of wel? Je dacht gisteren dat ik je uitlachte, maar dat was helemaal niet zo. Ik lachte alleen maar om de situatie en... Oké, ik geloof je. Dus? Hoe zit het met ons twee? Hoezo met ons twee? Wanneer ben jij van gedachten veranderd dan? Waarover? Weet je niet meer? Jij was degene die zei... Ik wil met niemand verkering. We zijn nog zo jong. Waarom moet het zo definitief zijn? Sommige dingen gaan voorbij. Ja, Leon, dat heb ik gezegd, maar ik realiseer me nu dat... Oké. In la luna no bajaré. No soy el cielo ni el sol. Tan solo soy. Pero hay cosas que sí sé. Ven aquí, te mostraré. Ongelooflijk. We moeten praten. Ja, ja. Oké. Mag ik even jullie aandacht? Ik wil graag een nummer zingen dat jullie vast wel kennen. Voor het allermooiste, het speciaalste. Eigenlijk bestaan er geen woorden voor haar. Violetta. Por momentos que parezco invisible y solo yo entiendo lo que me hiciste. Mírame bien, dime quién es el mejor. Is hij wel goed bij zijn hoofd? Nee. Hij heeft ons net zien zingen. En nu staat hij voor jou te zingen? Mijn nummer? Nee. Wacht, dit slaat nergens op. Hoezo staat het nergens op? Vind je hem leuk of zo? Nee, ik ken die jongen helemaal niet. Kom weer voor hem. Wat? Ach, ik weet genoeg. Leon! Ik word weer meegesleept in een stroom van gevoelens. Leon en ik hebben gezongen als nooit tevoren. Als we samen zijn, lijkt het wel of ik zweef. Alsof alles om ons heen verdwijnt. Dan zijn alleen hij en ik er nog. Hij, ik en Diego, die er zich steeds weer mee moet bemoeien. Wat denkt hij wel? Leon moet weten hoeveel ik voor hem voel. Ik kan u niet opnemen. Spreek er iets in. Leon, kunnen we praten? Er valt niks te zeggen, toch? Denk je dat echt, Leon? Nee, dat zie ik. En dat voel ik. Ruzie? Nee, zover kwam het niet. Ik begrijp Leon niet. Hij denkt dat ik naar die karaokebar ging voor Diego. Ah, dan is dit dus allemaal mijn schuld. Nee, het is jouw schuld niet. Maar het was handig geweest als je had gezegd dat Diego ook zou komen. Mm-hmm. Leon!
sorry Francisca, ik heb geen tijd, ik heb haast. Nee, ik heb ook niet veel tijd nodig. Luister, ik moet je iets vertellen. Dit alles is mijn schuld en ik wil niet dat je boos bent. Sorry, nog een keer, ik begrijp het niet. Oké. Okay. Violetta ging niet naar de karaoke voor Diego, goed? Niet boos zijn op haar. Ik wil er niet over praten, oké? Geloof me alsjeblieft, ik zelf heb haar die avond meegesleurd. En ik wist dat Diego er zou zijn, maar ik zei niks. Ik wil gewoon dat ze gelukkig is. Sorry. Maar goed, ik dacht dat jij niet meer om haar gaf. Vergis ik me soms? Nee, je vergis je niet. Ik voel echt niks meer voor haar. Maar waarom doe je dan zo moeilijk? Waarom vind je het erg om haar met een ander te zien? Ik weet niet. Omdat... Gewoon omdat ik vind het erg. Oké, ja, jij je zin. Ja, ik geef onder. Ik voel nog iets voor haar. Nou, blij? Ik denk ook niet dat Violetta helemaal over jou heen is. Weet je, ik heb haar de ruimte gegeven. Ze kan uitgaan met wie ze wil. En jij, wat ga jij doen? Haar terugwinnen. Ik moet nu gaan. Oké, tuurlijk. Dank je, Fran. Ciao. Hallo? Hey. Ik wil je even spreken. Maar als het nu niet uitkomt, dan... Ik wil je ook heel graag spreken. Zeg het maar. Zullen we ergens afspreken? Ja, dat kan. Dat is misschien beter. Kun je naar de racebaan komen? Over een uurtje? Ja, dat kan ook. Perfect. Als je wil, kunnen we na mijn training ergens een sapje gaan drinken en daar even praten. Dat is prima. Ik zie je over een uur. Tot zo. Papa is boos op mij. En ik op hem, voor de verandering. Maar ik ga niet zitten piekeren. Het enige dat er nu toe doet, is dat ik Leon spreek. Nee. Oh nee, geen sprake van. Je bent met je vader aan het praten. Je telefoon zou moeten wachten. Druk je hem nou weg, dat vergeef ik je nooit. Wacht eerst maar eens af of ik jou zal vergeven dat je tegen me loog over die jongen. Dat zal niet makkelijk zijn, Violetta. Hallo, met Violetta. Ik kan u even niet opnemen. Spreek je iets in? Dit is belachelijk. Waarom sta ik na te denken over die arrogante kwal? Ik moet me gewoon concentreren. Leon, je liet me schrikken. Hoe gaat het? Goed. Sorry, ik wilde je bellen, maar ik had ruzie met mijn vader en ik kon je niet bereiken en ik mocht niet weg. Ik snap het, het is al goed. Vergeef me alsjeblieft. Ik wilde met je praten, ik wil nog steeds met je praten, ik wil dat we... Sorry, ben jij Leon? Ja. Nee, luister maar. Ben jij Leon? Leon? Snap je? Leon. Ja. Mooi zo, oké. Dan mag je gaan, goed zo. Goed zo. Ja, tot ziens. Ja. Speel dat er nog eens. Hallo. Kan iemand even open doen? Ik sta mayonaise te maken. Is goed. Leon. Hallo. Heb je even? Ik had moeten bellen, maar ik kon niet wachten. We moeten praten. Ja, kom binnen. Blij dat je er bent. Eerlijk gezegd zat ik best een beetje in over dat gedoe. Je gebeld, maar je nam niet op. Ik was aan het trainen. Die motoren maken zo'n herrie, ik hoorde mijn mobiel niet. Ik zag je ook niet in de studio. Ik had geen les, maar ik zag wel dat je gebeld had. Echt waar, Leon. Ik ken die jongen niet. Ik ken hem echt niet. Ik weet niet wat hij van me moet. Ik weet niet wat hij in de studio moest. En ik weet niet wat hij hier moest. Was hij hier? Leon, alsjeblieft. Ik heb niks met hem. Ik ken hem niet. Weet ik. Ik geloof je. Hij doet er niet toe. Ik wil gewoon weten hoe het zit met ons. Ik moet het weten. Je hebt gelijk. Ik wil niet dat je verdriet hebt. Ik wil niet dat een van ons beiden hier verdriet van heeft. En dus? Ik wil zeker weten dat ik dit echt doe voor jou en voor mij. Dat snap ik. Maar ik wil ook één ding. En dat is niet weer zo'n situatie als vorig jaar. Nee,
Oh nee, het spijt me echt waar. Ik weet niet wat ik heb. Ik denk de hele tijd aan Leon. Ik weet niet wat ik moet. Hoezo weet je het niet? Ga dan met hem praten? Ja, maar ik weet niet wat ik moet zeggen. Wat je net tegen mij gezegd hebt, bijvoorbeeld dat je hem mist, dat je de hele tijd aan hem denkt. Nee, dit is veel te ingewikkeld. Ik heb tegen hem gezegd dat ik alleen wilde zijn. Dat was vorig jaar. Nu ben je van gedachten veranderd. Daar is niks mis mee. Je hebt gelijk. Je hebt gelijk. Ik ga tegen Leon zeggen dat ik hem mis en dat ik hem... Ja? Ja. Ja, oh, dankjewel, ja? San. Ja? Ja? Jij wordt de vriendin van Leon. Dan kunnen we met z'n vieren uit. Ja! Andreas, hoi. Dat komt mooi uit. Heb jij Leon gezien? Ja, die is op de motocrossbaan. Hoezo? Nee, zomaar. Oké, dank je. Namen! Hallo, hallo. Is Leon daar? Door jou werd hij gedisqualificeerd, hè? Ja. Dus jij bent het mechanische mankementje dat ik niet kan verhelpen. Leon is zijn motor aan het testen, dus wacht maar even hier. En probeer niks stuk te maken. Hij is zo klaar. Nog een paar rondjes en dan komt hij weer hierheen. Dank je. Wat doe jij nou hier? Wat een toeval, hè? Ik ben hier voor een vriend. Kunnen we even praten over wat er gebeurd is in de studio?